We zitten hier in mijn voortuin. Dus voortuin is aangelegd met het idee van permacultuur. Wordt ook onderhouden met het idee van permacultuur. Maar wat maakt deze tuin nou anders dan een andere tuin? Wat maakt iets dat met permacultuur ontworpen is nou permacultuur? Dat valt niet altijd zo makkelijk eraan te zien, want het is een ontwerpmethode. Het is dus een manier waarop het bedacht is. Deze tuin is ontworpen vanuit duurzaamheid. Dus om regeneratief te zijn. Kringloop bijvoorbeeld. Om ethische principes uit te dragen. Zoals, ik vind het belangrijk dat als mensen hier voorbij lopen, dat ze vrolijk worden van alle bloemen die hier groeien. En dat wij ervan kunnen eten. Dus wat is nou permacultuur? Permacultuur is bedacht door Bill Mollison en David Holmgren in de jaren 70 in Australië. Het is een samentrekking van permanente agricultuur. En later hebben ze er ook bij bedacht dat het ook permanente cultuur omhelst. Het idee is, je kunt geen permanente cultuur hebben zonder permanente agricultuur. En permacultuur is dus in eerste instantie een vorm van permanente agricultuur. Maar het is nog veel meer toe te passen, zoals je wel zult gaan merken in deze cursus. Als ik een definitie zou moeten geven voor permacultuur, nou, dat blijft lastig. Mensen die jarenlang in permacultuur hebben gewerkt, vinden het vaak nog steeds moeilijk om dat in één zin samen te vatten. Maar ik ga het proberen. Dus permacultuur is een methode om duurzame of regeneratieve en ethische systemen te ontwerpen. En dat doet het door patronen, en dan vooral natuurlijke patronen, te imiteren. Je kunt het ook zien als jij bent onderdeel van een ecosysteem. En een ecosysteem voedt allerlei verschillende organismen, zoals planten en dieren. Maar ook jij. Ook jouzelf. En een ecosysteem is ook een kringloop. Dus eigenlijk werkt alles samen om je te voeden. En om je er fijn te voelen. Maar niet alleen jij, ook anderen. Tot slot is er nog het idee van permacultuur. Dat kom je vaak tegen. Dat is het probleem is de oplossing. En waarom wordt dat nou vaak gezegd? Nou, heel simpel. Vaak is het de manier waarop wij denken die het probleem is. Niet zozeer dat het werkelijk een probleem is. Stel je hebt bladluizen of slakken. Zijn die wel daadwerkelijk zo erg? We zijn heel erg gewend aan een cultuur waarin eigenlijk one size fits all. Dus één manier voor iedereen moet voor iedereen werken, geldt. In permacultuur is geen enkele situatie ooit hetzelfde. En wat ik veel hoor is dat mensen zeggen van nou, ik heb dit en dat gedaan, want het is permacultuur. Maar een manier waarop jij iets doet, bijvoorbeeld mulchen, dus een strooisellaag aanleggen die je hier wat kunt zien tussen mijn planten. Of een polycultuur, dus verschillende soorten planten bij elkaar. Dat kom je ook in allerlei andere gebieden tegen, dus niet per se permacultuur. Het gaat erom de reden waarom je die kiest. Daarin zit permacultuur. Dus permacultuur leent allerlei technieken van de omgeving vaak, de inheemse technieken. Bijvoorbeeld door naar de natuur te kijken van hoe gebeurt iets in de natuur? Hoe kan ik dat in mijn voordeel gebruiken? En daarom doe je dat. Niet omdat dat iets is wat de buurman doet en wat Pietje, de permaculturist, aan de overkant doet. Dus permacultuur is een ontwerpmethode voor duurzame systemen.